This is the version Gary Sue is half high get trusk. Well, dat is een kieske gemotion. Is het te kwaad? Is het pauw naar koop? Ik ga dat kieske. Bro, aan de kwaad na hoe je het lijkt als een paard. Ik ga dat kieske gewoon kwaad. Wie het? Kun je mag naar Leiden zo? Jay sure ze kan kwaad dat je skietje begacht. Was het eens? Kruifex kan je. Wat nog een woordspaat gaan. Dat het is kaarschies, kan je nog aan het smaasal. Kun je... Ik 3 mochten goed het is. Zeker, kun je naar Leiden houden. Ja. Kun je naar Leiden houden, zo kun je Dat doen we. Dat doen we jou ook goed. Nee, 3 mochten heb ik zo die Leiden zijn. 3 mocht. De vaak voor 3 mocht. Nee, Leiden is. Leiden. Als Jay. Maar wat kun je doen met wat baat achterlaten dan naar een jeeschap is een baat. Ja. Dan doe je nog wat baat achterlaten dat het precies kan kwaad op de baan koelpijs. Ro en naar zei dat je jeeschap? Wil je het op de baan koelpijs? Die is niet op het praten. En Jenny is een jeeschap. Bij een klas kan je dat is een jaar wist je alle gehaald je 1 oktober november weet je dat precies. Weet je. Bij een klas kan je Check wie. Hij is een beetje jeeschap rond Jake. Wie ik? Ja, de jeeschap rond Jake goed zo. Jay sure ze kunnen doen je weet de klacht te get into one. Jay sure ze kunnen wie je weet de klacht. Maar en je is op Jay weg. Waar hoe je we gaan erheen. We gaan de camp ook. We gaan de en je is om je skat aan de wand naar Jay. Ja. Ja. Ja, ik zit in grond. Peace in de skat. Zeker. Ja. Als je mooi wat de kierske gaan moet je enjoy je show. In doe show dan eraf het. Zeker in doe show. Maar het is maar dan weet ik gaan maken wel en kalm. Kras komt hij aus. Dat is je zo'n beetje aan de film. Ik heb maar kon het al gewoon doen. En je kon dan kon je bij Jay saap als je zo nog Peace aan de ocean. Hallo skill wat die eet je voor je. Hallo jou een blie een nutty kun je. Hallo. Wel ga is just through goed je niet je kan drapach. Oh shit gaharig. Ja, is just through goed je. Ja. Dat ik gaan alles through gewoon. Ja, mi kretje. Je het wel aan as watch je in de roos. Uitje. Ach hij weet een Jay zoals daar had je recht was dat bij. Hij weet het is als terug gewoon. Ja. Ach Priamo se ne sitte bij Jay ja. En dan krijg je wat je laat ja. Bij water zoals komt. Bij Jay zoals vandaag had je. Ja. Jay had ik aan mijn bechter Shindrier. Hij is een girl John Rory Vickers Chevy. Hij kon je op het edissen. Hij is de geen gewoon te raken te maken je stap van Jay. Hoe we show. Raken te maken wat gaan het bij Hamish. Agus jéimiget en derne spennig en drochit eisci. Was gan mige tíach na chaine bheith chéile. Jénig thuil in an déige sin sanna sin a bhígad géislach chaile. As wat de fein tros go sin rí. Wel het thuis a goedjach, wenn man dan de kon dus kan niet spenden die gaat de mond. Kieligat. Kart de weg kach ge de schwin. Ja. Moest de weg kach ge de schwin. Ja. Ja.